Binnen genoeg sportverenigingen hier in Wijs? Nee, dat net. Ik zit alleen nog hier op turnen. En ik wil graag dat meer famkes en jonkjes hier wat leukers kunnen dan en meer op sport zitten. Want er is nou wel heel weinig. Wat doe je zelf ook op sport? Nee, op het moment net. Ik omdat er dus zo weinig is eigenlijk. Het is alleen nog volleybal en gymnastiek en meer is er eigenlijk net. 2 jaar lang kregen Wijs nog een gloed naar gymnastieklokaal. Nu wordt het alleen nog gebruikt door de squalbaan en de enige gymnastiekvereniging van het dorp. Voor de rest zit het leeg. En dat moet oors vinden vrouwtje Dijkstra en Mieke Klessen van het sportproject Wijs. Wij willen de zaal voller krijgen, maar we willen ook naaie sporten aanbieden. Want het is niet alle mensen willen meer in verenigingsverband sporten, maar meer van ik heb nou zin om die cursus te volgen. En een jaar later willen ze graag een orencursus. Nou, ontbreekt eigenlijk nog aan sporten voor de wat oudere mensen. En dan bedoel ik ook de echte senioren, maar ook bijvoorbeeld mensen zoals ik. Ik ben wel niet echt ouderen, maar daar heb je nog gewoon heel weinig aanbod. Dus er kan nog veel meer gedaan worden voor die groep. De lokale fysiotherapeut stiepen de actie, want het gebrek aan sportverenigings had gevolgen voor de zoens. Heel veel klachten, met name bij de wat oudere mensen, kun je gewoon voorkomen door in beweging te blijven. Rugklachten bijvoorbeeld, heup, knie. Ja, wandelen en fietsen en bewegen is fantastisch daarvoor. Het sportstimuleringsfonds van het NOC-NSF stiept het project nou met €42.000. Wijs moet het voorbeeld worden voor alle dorpen in Zuidwest-Friesland. Ja, zeker weten, want de NOC-NSF die heeft een subsidieregeling. Daar hebben we het geld aan uitgekregen. Maar die is voor 4 jaar. En eigenlijk vanaf 2013 kan sportverenigingen weer aanvragen worden op bepaalde subsidiegelden. En ik zou ze gewoon, ik wilde stimuleren omdat het doen. Dus maak je er gebruik van. En ze kan daar ook hulp van krijgen van mij om die aanvragen te doen. En waar heb je dan verlet van? Oh, ik wil wel fitnessen. Ja.